Jelmer. Ik ben Siebrand. Ik ben Monster. Ik ben Siebiemte. En dit is uw Strekkerland. Je loopt vast te volop. Nou, maar is dat op orde? Laat hem strooien. Wat is dit? Nou, dit is gas. Skuil. Ja. En een broek op een naam Skuil. Wie moet de laden van de dingen? Ja, ik ben hier ons zeker vastbaan of zo. En wat maakt Stoon nou? Ik ben ons Willy. En ja, dan kost daar gewoon al het gas in je butsen. Dan kun je de laden gewoon het makkelijker oppakken. Heb je nog haast mooi om een puk, oké? Ja, best. Wij hebben een heel riek van circuit maken. Zo ook waterskooltrekkertjes. En ja, hier doen we haast alles. Dan brengen we haast alles in zijn vrije tijd terug. We hebben die steen. Ja. Ik leef meer hier dan thuis eigenlijk. Dat kan zitten. Eten en dan ging je weer heen. Dat is dus paradijs. Ja, die vent is leeg. Die heeft een lege tank. Jelmer, je hebt me druk hier. Ja, klopt. Waar wie schrik me bezig? Een graanhaksel. Nou, de dag begint met melken. Voor die. En dan staren gewoon beginnen we een beetje te keulen. Als er wat te keulen valt. Dan moet je menen, graanhaksel, Kei voeren. ja, kei voeren, melken. Soms is het heel druk hier en af en toe net. Zoals nu, dan hebben we alles gezaaid en zo geploegd. En nu is het eindelijk klaar, dus dan moeten we het eraf halen. En wat binnen nou nog de plan? Want er zit hier nogal heel wat, maar komt er uitbreiding aan? Van mezelf qua keivol. Van Siebrand denk ik weet nog wat hij wil. Want je bent misschien voor jou, maar je hebt allemaal je eigen workerij. Nou, net al hier. Ik ben wolnemer en die horentraaien zitten bij elkaar in. Ja, ik zit bij Siebrand en Mons op een boerderij. Je hebt maatschap. Ja, En hoe gaat het met de gearworking? ja, dat gaat hartstikke goed. En wat zit nou nog op een wensenlijst? Nou, eigenlijk meer kaai. Ik wil uitbreiden. Oh, dat was dit vrijdag. 150 tot 1200 kaai. En ik wil later zelf graag monteur worden of een leenbedrijf. Maar geen boer. Nou, als ik ken en ik heb er al heel van, dan wil ik het wel. Ja? Maar dan moet je goed terugsparen. Nou, ik ben haast alle trekkers in werking, dus. Maar zie ik weer meer oeren. Je bent hier dus op de ijsbaan van IJsclub Eendracht.
En wij zijn bezig met een storing te verhelpen, omdat we in de luchttriet die naar de luchtpijlen rint, dat we daar waarschijnlijk hebben we er met een boor hebben we daar een storing maken, dus die hebben we rekken. Aha. Je ziet dus de beschadiging onder de kabel en dan hebben ze daar wat royaal hebben ze daar, nou ja, een koppeling maken, maar dat moet nog even weer verhutjen en ik denk als een oorke dan kunnen we het motor er weer op gooien. Dus dan kan we hier, ik vertrouw alles weer, kan we hier weer waaien, want er moet natuurlijk geen kool in komen dit jaar in. Want dan hebben we een probleem met de boer. Prikken. Ja. Wat zie ik hier nou? We hebben hier boven de gaten, het peel dus uitkomen is Aron en dit, hebben we een tegel doorheen de lijn. Tegen het overdag toch? Juist, ja, dat het. Ik stier er zelf bovenop. Ja. En dan maken we er iets van staan, dat we de pijltjes van de winter er heel makkelijk in en uit herkennen. Het is een heel georganiseerd man, zo'n ijsbaan. Ja, daar heb ik altijd wel brood werk mee, maar we doen het maar willen hè. En we willen nog buiten uit het werk mee, dus we hebben er nooit tijd voor om dit soort dingen op te pakken in deze tijd. Ik zie het altijd bij de Egon Verzekering. Maar ja, daar ben je boventallig worden, dus daar moesten de meesten uit en daar weet ik bij. Dus dan mag ik solliciteren hier en daar wat hoor ze proberen te krijgen en dat wordt net zo hard in deze tijd. Zo? En hoe is dat? Ja, dat moet even wennen. Maar ja, nou ga ik over daar dus even tijd voor deze dingen erbij. En wat doet dat mooi? Dat doet, ja, wat ik zei, nogal, dat doet. Ja, even iets mooi, maar meestal ik vermaak je me wel. Dat is wel belangrijk. Zo? Het is nog geen nog net van. Ik wil er nog net uitzetten. Nee. Ik kan hem wel een beetje laaien. Je wordt er net vervelend van. Nou, nee, ik denk het net. Dat mag ik net natuurlijk. Maar nee, ik denk het net. Mooi. Waar heeft dat nou op zijn geweten hoor, dat het vingong is? Nou, dat wil ik eigenlijk net zeggen. Je weet het wel. Ik weet het, ik denk dat ik het wel weet. Dat bloot geheim. Dat houden we geheim. Zo? Ja? Nou, kleer deze. Nog wel rood dan net zeggen wie te dienen heeft. Je weet het Waar? denk ik wel. De storing maken had. Ja? Ik denk dat ik er zelf een beetje debutant ben. Meen je dat? Nou, ik ben wel ouders heb ik dit alleen nog dien. Die pijlen daar niet zetten en dan moet ze wel eens een beetje rond te hebben. En dan is bij de wasgang wel mooi jong West in het verliezen. Denk erom, net maar die boord, die hebt erin. Maar toch een licht beetje. Ja, dat is op die paar plakjes toch waarschijnlijk trom en zelfs verkeerd gegaan. Dus, jammer. En dat je hier nou in het zwet werkt. Ja, dat hoor ik niet, dat nooit niet aan hier. Maar ik denk dat ik er zelf een beetje debutant ben.